Vanaf de Zipconomie redactie. Welkom bij Zip Talk. Een hele goede middag en welkom bij Zip Talk, de podcast van Zipconomie. En voor het eerst live op LinkedIn. Hoe voelt dat, Hugo Jan? Nou, spannend. Ja, dat vind ik ook wel. Volgens mij hebben net mensen een beetje kunnen meegenieten van onze technische praatjes vooraf, maar dat is dan maar zo. Nee, we vinden het leuk om dit eventjes te testen. Naar aanleiding van Prinsjesdag ook, want het komt allemaal heet van de naald. Zeker. Ben je een beetje koningshuisgezind? Principieel niet. Nee. Voor mij mag die blijven zitten hoor. Maar, Ja, ik heb er ook niet zo heel veel mee, maar het is wel onze aanleiding om te gaan kijken naar wat er in de kabinetsplannen zijn gekomen. We hadden al vorige keer gezegd, waarschijnlijk wordt het wat arm, want ze zijn immers demissionair, maar toch even goed om dat straks met elkaar door te nemen. Nou, mijn naam is Narada Bouwland, de presentator vandaag, en ik heb hier naast me staan Hugo-Jan Ruts, de hoofdredacteur van Zipconomy. En die heeft het voor ons allemaal bekeken. Maar voordat we daarmee gaan starten, willen we eerst even beginnen met ander nieuws. Ja, als ik het goed begrijp. Ja? Is gelukkig ook nog veel meer. Nou, dat gaan we doen. Daar komt ie. Ziptalk Headlines. Ja, dan gaan we even naar het andere nieuws. Om jullie nog een beetje op te laten warmen voor het Prinsjesdag nieuws. Beginnen we met cijfers. Want we hebben wat bronnen aangeboord om meer te kunnen zeggen over de flexmarkt. Wat je daarin hebt gedaan? Ja, vooral ook wel de hoeveelheid opdracht voor ZZP'ers. Ja. We weten best heel veel over de uitzendmarkt. Hebben we het vaak over de detacheringsmarkt. Maar hoeveel opdrachten zijn er nou echt voor zelfstandigen? Hoeveel wordt er uitgezet? Nou, een nieuwe bron, dat zijn cijfers van Flexperiency. Daar zullen we nu echt wel regelmatig uit gaan putten. Daar hebben we een stukje op Zipconomy over gezet, samen ook met Compagnon. Ja, uit die cijfers, het is dan het eerste kwartaal met het tweede kwartaal vergeleken, zie je in totaal 6,6% minder opdrachten verschenen. En voor HR-professionals was het zelfs 9% minder. Mm-hmm. Even wat nuanceringen bij dat getal zetten. Iemand van Compagnon, Sanne Visser, die noemde dat al van De grote gekte is misschien weer een beetje, voor beide was wel heel veel vraag. En de tweede, altijd even goed kijken naar wat vergelijk je nou met wat. Tweede kwartaal van een jaar zie je historisch altijd wel wat minder opdrachten dan het eerste kwartaal. Je groeit naar de zomer toe, dan zijn er gewoon wat minder aanvragen. Ja. Oké, dus dan kunnen we straks, kwartaal 3 is alweer bijna afgelopen. Dus dan kunnen we nog een keer eens gaan kijken. Zeker. Oké. En je hebt ook een serie gestart over samenwerken met zelfstandigen. Van wiens hand komt dat? Ja, collega Eline Vink. Ja, okay. Die heeft al een paar geschreven. En daar staat er nu eentje met Bob Willemsen, partner van Consultancy B Morgens. Okay. En Eline is een beetje op zoek gegaan naar verhalen in de markt, hoe organisaties met een wat andere manier met zelfstandigen aan het werk zijn. Ze heeft al een paar gesproken, zoals ik zei. En dat is eigenlijk toch ook wel weer stiekem een beetje een politiek onderwerp. Want je ziet organisaties wel de behoefte hebben met zelfstandigen te werken. En zeker ook andersom. Zelfstandigen die met een bureau willen werken. En hoe richt je dat nou in? Wetende dat er kabinetsplannen komen om dat moeilijker te maken. Ja. En wat je toch wel door die verhalen heen ziet is van er is wel gewoon echt de wens om als zelfstandigen en bureaus een verhouding met elkaar op te doen. Nou, dit was alweer een mooi voorbeeld van hoe een bedrijf dat verder inricht. Ja, en dat is interessant voor zelfstandigen om te lezen of voornamelijk voor opdrachtgevers om te lezen? Nou, ik denk ook wel voor zelfstandigen, maar het is eigenlijk ook voor bureaus en voor organisaties. Ja. Dus ook gewoon. Wel bekende driehoek moeten lezen. Ja, omdat dat toch ook een beetje inspiratie. Hoe richt je dat nou in? Ja. Oké, leuk. Nou, iets wat mooi aansluit op onze podcast van 2 weken geleden. Toen hebben we het gehad over VMS-technologie. Dus als je je inhuurprogramma gaat professionaliseren en de rol van technologie daarin. Maar technologie is maar een instrument. Hè? Ja, dat was de conclusie van de vorige keer. Kan je iets met ons delen over inhuurstrategie aan zich? Ja, nou, we hebben een artikel over dat 4 HR-mensen die daar een visie doen, hoe zij dat bij hun organisatie doen. En dat hebben we wel vaker, want dan gaat het heel Zipconomy om. Ja. Maar dit stuk haal ik even naar boven, omdat dit allemaal internationale voorbeelden zijn. Hoe mensen in Duitsland en in Frankrijk dat doet.
Het aardige daarvan is dat je ook wel weer ziet dat iedereen daar zijn weg door die wetgeving vindt. En één iemand die noemde dat van sommige opdrachten een knipopdracht maken. Ja. Maar ik denk dat dat wel een beetje, nou, een mooi woord, knipopdracht. Ja, wat houdt dat in? Die, nou, dat is echt wel een totaal takenpakket of een project opknippen in echt een hele gedefinieerde opdracht die je dan duidelijk bij een zelfstandige neerzet. Dus, dus dat is onderdeel van een groot geheel, maar echt wel zodanig knippen dat het ook naar een freelancer kan en mag binnen de wetgeving. Ja. Ja. Dus nieuw woord voor Scrabble, vind ik, knipopdracht. Ja. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat veel mensen enthousiast zijn over dat principe, want voor een zelfstandige, ja, waar de wet en regelgeving ook naartoe gaat, hoe gedefinieerder de opdracht, hoe minder risico's van ogenschijnlijke dienstverbanden, lijkt mij. Nee, absoluut, absoluut. En ja. Ik zei dat laatst ook nog eens een keertje in een zaal vol mensen. De wetgeving heeft ons allemaal ook wel gewoon lui gemaakt. Ja. Waarom moet je nou in? Ja. Wat zit je nou in een opdracht in een opdrachtformulering? Wat mag er nou wel, wat mag er nou niet? Nou ja, daar is die driehoek, opdrachtgever, bureaus en zelfstandigen. We zijn gewoon lui geworden. Ja. Dus goed nadenken over wat zet je nou in een opdrachtformulier en knip zo'n opdracht, zodat het ook een opdracht is, passend bij iemand die dat kan doen. Ja. Nou, ik vind het wel een mooi perspectief. Okay. Ja, dan hebben we nog een event, hè, wat wij mede organiseren. Ja, de webinarweek komt eraan. Dus toch maar eventjes gewoon even reclame maken. Ja. Want het is toch wel, hè, ik kan me nog heel goed herinneren dat we ermee begonnen. Ja. Volgens mij wordt dit alweer de 12e keer. 12 keer 25 webinars hebben we al gedaan. Dus hij begint 2 oktober weer. Okay. De inschrijving is begonnen deze week. Dus, wat zijn de thema's? Ja, thema's is natuurlijk altijd aan de ene kant inhuur, ZZP, dus economic thema's. En aan de andere kant recruitment, AI vanuit WerfN. Ja. 1 dag over Total Talent Acquisition, die we samen doen. En we gaan ook wel wat dieper in op de rol van bureaus op een aantal dagen. En onder andere Wim Davidsen doet 1 dag, onze collega, die ook voor de detachering en uitzendsector een aantal webinars in zijn programma heeft. Ja. Hij doet niet de webinars, hij is de dagvoorzitter, maar we hebben tal van sprekers die een boel interessants te melden. Ja, dus voor de uitzendbranche en detacheringsbranche is sowieso interessant om te kijken. Wie zou er nog meer moeten kijken? Nou, hij is gericht op opdrachtgevers van zelfstandigen. Ja. Dus het gaat veel over inhuurstrategie, technologie. We gaan ook over de politiek hebben met de BOVIP. Ja. Dus een heel breed programma. Oké. En kunnen we het dan eindelijk gaan hebben over Prinsjesdag? Ja, tuurlijk. Heb jij iets van beelden gezien? Zag iedereen er goed uit? Want het is echt compleet aan mij voorbij gegaan. Ik heb wel even zitten kijken. Ja. Het meest opvallende was dat ik kijk niet zo heel vaak naar de koning, maar had een leesbril op. Ja. En dat viel mij op in ieder geval. Ik had dat nog niet eerder gezien van hem. Maar ja, hij is ook... Hij is niet zo heel veel jonger dan ik ben. Dus, en ik heb al heel lang een leesbril, dus dat is niet zo heel gek, maar dat viel me op. En voor de rest natuurlijk een boel petjes en hoedjes, maar die zullen we maar niet even één af gaan lopen. En hij heeft de troonrede soepel weten af te leveren. Ja, dat ik heb hem al wat hakkelender zien praten in het verleden, dus het lichter. Ja. Ja, het is natuurlijk ook een beetje gekke tijd. Hè? We hadden het er net al over, dus de troonrede en miljoenennota, alle begrotingen van de ministeries. Nou, het is een enorm pakket papier. Maar we zitten wel met een demissionair kabinet natuurlijk. Ja. Dus er staat geen groot nieuws in. Dat hadden we natuurlijk ook niet verwacht. Maar het is toch wel goed om er doorheen te kijken en wat er nou wel in staat. Mm-hmm. Eigenlijk het belangrijkste nieuws is voor zelfstandigen zelf. En dat vond ik toch wel een beetje verrassend. Het is al in gang gezet, de fiscale verschillen tussen zelfstandigen en werknemers verkleinen. Ja. Nou, de zelfstandige aftrek die ZZP'ers met een eenmanszaak krijgen, maar ook kleine ondernemers met personeel die een eenmanszaak hebben, die krijgen allemaal de zelfstandige aftrek. Die wordt al afgebouwd, daar zijn we al een paar jaar mee bezig. Vorige keer werd die versneld afgebouwd naar €900, was €7000, dat snijdt toch wel. Aardig. Nou, dat is 900. Wanneer wordt dat 900? Volgens mij in 2027. Ah, Dus we gaan daar naartoe. We gaan daar naartoe, maar dat gaat wel in stappen van een paar duizend euro per jaar minder aftrek. Ja, dat schiet wel op. Dus dat schiet wel op. Maar nu, er komt weer een andere bij. En dat is de afbouw van de MKB winstvrijstelling. Okay. Die krijgen met z'n eenmanszaak ook.
En dat is een aftrekpost van 14%. En die gaat naar 12,7%. Ja. Nou, ja, wat betekent dat dan materieel? Dat, ik zie al vragend kijken. Ja, ja. Nou ja, dat is toch afhankelijk van je inkomen. Is dat zo 100 tot 400 euro netto in het jaar minder? Ja, ja. Ja, oké. Okay. Dat is echt oud-Hollands kaasschaven dit. Hè? Dus echt laagje voor laagje het afbouwen in de richting waar, waar we naartoe willen. Ja, ja. Zodat het geen grote schokeffect heeft. Nee, 400 euro is niet weinig. Ja. Het is toch ook weer niet heel veel. Ja. En het is vooral dan 400 is als je in de wat hogere inkomenscategorieën zitten. Maar het is wel een signaal natuurlijk. En er zitten ook wel interessante koopkrachtplaatjes nu. Want daar gaat deze begroting vooral om. Armoede, koopkracht, ja. Handhaven. Nou ja, dan zie je bij werknemers gaat iedereen erop vooruit. Okay. De lage inkomens meer, hoge inkomens wat minder. En bij de zelfstandigen, de lage inkomens van zelfstandigen gaan er nog wel wat op vooruit. Maar vanaf 30.000 euro belastbaar inkomen ga je erop achteruit. Even los natuurlijk van alle effecten met tarieven en dergelijke. Maar die koopkrachtplaatjes zien er gewoon voor de zelfstandigen, voor de met een eenmanszaak er echt wel minder uit. Ja. En dan is het idee daarachter dat je dus, stel je zit qua omzet, dus een beetje aan de onderkant van het ondernemerschap, hè, als je naar het hele veld kijkt. Is dat om die dan te bewegen richting een dienstverband? En die is aan zich ook aantrekkelijker gemaakt. Is dat wat ze proberen? Dat is de ingezette lijn. Ja. Want grootverdieners hebben hier niet zo heel veel last van. Het is een fiscaal voordeeltje minder, maar... Ja, ja nou ja, dat ik heb hier even het plaatje voor me. Moet dat even spieken, want ik heb het ook maar net van internet afgeplukt. Een ondernemer met 2 ton omzet gaat er toch 1500 euro op vooruit, ja. Op achteruit. Terwijl iemand met hetzelfde inkomen er een paar procent op vooruit gaat. Mm-hmm. Nou, dat zijn toch wel... Daar gaat die ondernemer niet van in loondienst. Dat is aan die kant. Maar het zijn toch wel duidelijke verschillen. Klopt wat je zegt... Dat verschil moet kleiner worden, vindt het kabinet, om de aantrekkelijkheid om van loondienst over te stappen naar ondernemerschap kleiner te maken. Ja. Ga ik toch één ding erbij zetten. Ik kan me die afweging voorstellen als je het hebt over iemand in de bouw of in de ICT. Ja. Die ongeveer hetzelfde werk doet als iemand in loondienst en niet in loondienst. Want die switchen. Ja. Maar toch is dat maar een kwart ongeveer van alle zelfstandigen. Mm-hmm. Want deze maatregelen raken ook mijn bakker op de hoek. Ja. Die is ook een ondernemer, heeft ook een eenmanszaak. En dit geldt ook alle ZZP'ers die producten verkopen, alle ZZP'ers die losse diensten verkopen, echte freelance ondernemers zijn, aan particulieren hun werk doen. Die worden eigenlijk allemaal gekort vanwege een fout, zeg maar, in de arbeidsmarktverhoudingen. Ja. En het niet in de hand kunnen houden van de schijnzelfstandigheid. Ja. Oké. Okay. Ja. En dan eventjes over die demissionaire status. Hè? Ja. Want je zegt het kabinet dit, kabinet dat. Maar ze zijn demissionair. Dus hoe ziet dat er dan nu uit? Hoe gaat die plannenmakerij en welke effecten kunnen we verwachten? Ja, nou, dat hebben we vorige week dat proces doorgemaakt in de Tweede Kamer. Ja. Want wat de Tweede Kamer doet na het val van het kabinet, is dat ze een lange lijst maken van alle wetten, alle voorstellen die er liggen en dan gaan ze stemmen. Mag je hier maar door kabinet of niet? Nee, door. Nou, dat heet ook controversieel verklaren. Ja. Wat er gebeurd is dat eigenlijk alle plannen die er liggen rond de arbeidsmarkt door de Tweede Kamer niet controversieel zijn verklaard. Okay. En dus mag minister Van Gennep eigenlijk met al haar ideeën en voorbereidingen door. En dat gaat ze dan natuurlijk ook doen. Daar heeft ze heel veel zin in, namelijk laat ze steeds merken, want dat is urgent, vindt ze. Dus eigenlijk zegt dat niet zo heel veel over die demissionaire status. Mm-hmm. Ze kan gewoon door. Vervolgens moet je wel even kijken welke wetten liggen er nou bij de Tweede Kamer, welke niet. Dus die moeten we toch even één voor één aflopen. En ja, de wetten gaan, de voorbereidingen van de wetten gaan wel door. Mm-hmm. Maar voordat we echt in de Tweede Kamer toe zijn aan de bespreking van een wet, hebben we al lang de verkiezingen gehad. Ja. Dus dan heeft Van Gennep, als ze er dan nog zit, in ieder geval wel met een nieuwe werkelijkheid te maken. De nieuwe samenstelling van de Tweede Kamer. Ja. Ja. Maar wat loopt, dat loopt. Wat loopt, dat loopt. Ja. En ja. Gaan er dingen nog voor de verkiezingen in stemming gebracht worden? Of is het echt alleen maar discussiëren verder? Het is discussiëren. Ja. En dat heeft misschien ook wel als voordeel dat er dan straks op de formatietafel plannen liggen.
Ja. Waar dan het hele werkveld wat van vindt. Mm-hmm. Waar experts wat van vinden, waar de Raad van State zijn plas op heeft gedaan. En dan kan je zeggen, nou, dit vinden we wel goed. Of nee, dit is helemaal niks. Ja. In de prullenbak, we beginnen opnieuw. Ja. Nou, ja. Oké. Okay. Kan je die specifiek maken? Want er zijn een aantal wetten die in behandeling zijn, die verschillende impact hebben. Ja, nee, maar dat het is goed om ze even door te nemen. Ja. Want we gaan ze niet allemaal doornemen, maar even een aantal. Mm-hmm. Nou, de eerste wet is bijvoorbeeld het oproepcontract dat verdwijnt. En er komt een basiscontract voor terug. En de verkorting van de duur van het uitzendarbeid was 78 weken, wordt 52 weken fase A. Staat overigens al in de de CAO, ja. Nou, die is al in internetconsultaties, dus daar mocht eigenlijk de hele goede gemeente hun mening over geven. Dat is nu klaar, dus die gaat binnenkort naar de Tweede Kamer toe om daar besproken te worden. Oké. Nou, is dan maar de vraag of dat voor de verkiezing gaat lukken, waarschijnlijk niet, maar die is het verste in het proces. Dan hebben we de certificeringswet. Mm-hmm. Daar moeten alle bureaus zich aan gaan houden die onder de WANI vallen, vooral detacheerders en uitzenders. Nou, dat kan nog eens wat administratieve romslomp opleveren, moet je echt in de gaten houden. Want als je het niet hebt, mag een werkgever jou niet inhuren voor extern personeel. Ja. Nou, daar heeft de Raad van State gezegd, dat is geen goede wet. Want het is ook al een maand of vier geleden. En daar komt heel binnenkort een alternatief voor. En dan gaat Van Gennep zeggen, nou ja, ik heb er naar geluisterd en dit is mijn reparatie daarop. En dan ligt er weer een concept voorstel voor die certificeringswet. Dan zou die door de Tweede Kamer controversieel verklaard kunnen worden alsnog. Ja. Want hij stond niet op de lijst, want hij was niet ingediend. Maar dat verwacht ik niet. Dus dan weten we ook daar eigenlijk de markt, waar zijn we aan toe, waar moeten we ons op voorbereiden. Nou, die kan het oude voorstel wat er lag, had echt behoorlijk veel impact. Er moeten heel veel bureaus aan de slag. Ze moeten echt zien wat daar mee gaat gebeuren. Oké. Okay. Ja. Okay. Nou, de laatste, en die is het belangrijkste denk ik voor onze luisteraars. Dat is zeg maar de vervanging van de wet DBA. Mm-hmm. En ik noem die maar vast een beetje de ABC-wet. En dat is eigenlijk, wat zijn nou de criteria wanneer jij nou een zelfstandig mag inhuren? Ja, oké. Okay. Nou, daar ligt een voorstel. En dat zijn drie criteria, namelijk A is dan krijg je instructies, mm-hmm. B is ben jij ingebed en C is ben jij ondernemer. Okay. Nou, en daar moet een formule komen hoe die nou tot elkaar kunnen verhouden. Oh, want alle drie zijn een op een schaal. Dus je mate van zelfstandigheid is klein, middel, groot. Nou ja, zoiets. Ja? Dit, wat in de wet staat, zijn dit worden de punten waar we op gaan beoordelen. Okay. Wat nou inbedding is, wat nou ondernemerschap is, dat niet in de wet komt in een algemene maatregel van bestuur. Okay. Ik vind dat doodeng. Maar daar gaat de Tweede Kamer namelijk niet over. Dat staat dan weer in een apart brief en dan mogen dan ambtenaren gaan op bepalen wat daarin staat. Okay. En nog gevaarlijk is, er komt ergens een spreadsheet onder te hangen. Hoeveel punten krijg je bij welke vraag? En hoe gaat dat rekensommetje werken? Want als A plus B, inbedding, instructies, is groter dan die ondernemers, mag het niet. Ja. Maar als het is kleiner, dan mag het wel. Ja. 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 Okay. Ja, dit is heel tricky. Ja. Ligt nog lang niet bij de Tweede Kamer, maar de verwachting is, er wordt nu heel erg in de polder onderhandeld over hoe die verhoudingen nou zijn. Ik ga nog één stapje dieper. Ja. De ambtenaren en de minister wil die ondernemerscriteria beoordelen binnen de opdracht. Okay. Mag jij ondernemend zijn in de opdracht? Maar VNO en de BOVIP en alle de andere partijen die in die polder zitten, zeggen nee, je moet het ondernemerschap van de persoon beoordelen. Ja, gewoon op de entiteit. Dus je moet niet de opdracht beoordelen, je moet de persoon beoordelen. Ja. Heeft hij meerdere opdrachtgevers, doet hij een acquisitie, dan is het een ondernemer. Ja. Nou, ook dat is nog wel een gevecht. Ook de ZZP-organisaties, die hebben al gezegd, we zijn redelijk positief dat het die tweede variant wordt. Nou, en dan gaat hij ook weer in internetconsultatie en dan uiteindelijk naar de Tweede Kamer. Ja, oké. Okay. Is dit nog een beetje te volgen? Of, ja, ondertussen wel. Twee jaar lang om de twee weken met elkaar door te nemen, begint het te beklijven. Ook even voor de luisteraar, dit is allemaal procesmatig, maar het is zo belangrijk om aan de ene kant je niet gek te laten maken. Ja. Dit duurt allemaal wel, maar het beweegt wel een bepaalde richting op. Ja. En dat geldt voor alle drie de wetten. Flex wordt lastiger, wordt duurder, wordt ingewikkelder, er komen meer regels.
Dus of je een opdrachtgever bent of bureau bent, maar ook als zelfstandige. Ja, het is wel voorsorteren op iets. Ja. En dat voorsorteren heeft heel veel toch te maken met hoe formuleer je je opdracht. Hoe sta je in de markt? Hoe zorg je er nou voor dat die ja, in nu niet een veredelde werknemer is, maar echt een zelfstandige. En hoe acteer je daar ook als zelfstandige zelf in? Ja, maar even terugblikkend op die korte periode dat we dan minister van Gennep hebben gehad. Ik heb wel het gevoel dat er een hele hoop discussies zijn geweest en een hele hoop conceptplannen zijn of aankomen. Die ja, even afhankelijk van hoe straks de kaarten opnieuw geschud zijn en na de verkiezingen. Maar er zijn toch wel, ik heb het gevoel dat er binnen nu in een half jaar wel allerlei dingen gaan doordruppelen die impact gaan hebben. Deel je dat gevoel of heb jij zoiets van, het heeft eigenlijk 2 jaar op pauze gestaan? Nee, het heeft zeker niet op pauze gestaan. Okay. En ik ben ook wel eens kritisch geweest op minister van Gennep, want ik mis wel het grote verhaal. Ja. Het grote verhaal van onderkant van de arbeidsmarkt beschermen. Nou, dat is logisch, dat kan ze ook goed uitdragen. Ze is echt bevlogen als je het hebt over arbeidsmarktdiscriminatie. Dan zie je echt iemand die dat met vuur vertelt. Ja, ik mis, en ik denk ook veel luisteraars die missen nog. Oké, wat is nou een rechtvaardige, goede plek voor een deel van de arbeidsmarkt die goed voor zichzelf kunnen zorgen en die er bewust voor kiezen om als zelfstandig ondernemer verder te gaan? Ja. En hoe geef je dat nou een plek in de polder, in wetgeving, in het arbeidsbestel? Als je zegt, ja, dat geeft een bepaalde dynamiek in de markt die we hard nodig hebben. Ja. Nou, daar heb ik, hoor ik weinig antwoord op, nog vanuit haar, nog vanuit andere politieke partijen. Ja, ja. Ja. En dat stukje antidiscriminatie wat je net aanhaalt, dat ligt wel in de Eerste Kamer. Dus daar is eigenlijk de meeste voortgang volgens mij dan op. Nou, goed dat je dat zegt, want dat is de wet. De wet gelijke kansen in werving en selectie. Ja, daarom zeg ik ook antidiscriminatie. Maar die, ja. Ja, dat is natuurlijk ook discriminatie op alle terreinen. Ja. Het gaat ook over leeftijd, man, vrouw, alle achtergronden. Ja. Nou, die gaat door. Er wordt binnenkort over gestemd. Medio 24 zal die wel ingaan, waarschijnlijk. Impact op werkgevers, iedereen die hoog meer dan 25 mensen in dienst heeft, moet daar een protocol over hebben. Hoe doe ik dat nou? Voor de bureaus is die nog veel impactvoller. Mm-hmm. Moet je dat ook doen, ook als je klein bureau bent. Jij moet ook in de keten nagaan of andere partijen dat ook doen. Mm-hmm. VMS bijvoorbeeld. Ja. Moet je toch weten hoe een VMS zorgt dat die niet discrimineert daarin. Ja. En het belangrijkste, je hebt ook een meldplicht. Als bureaus krijg jij een discriminerend verzoek van iemand, dan moet je dat melden bij de arbeidsinspectie. Dus dan moet je jouw klanten gaan melden. Nou, dat voelt voor een commercieel bedrijf een beetje raar, mm-hmm. misschien. Maar het moet wel, en het is natuurlijk ook wel logisch misschien om te doen, om die discriminatie uit de wereld te gaan helpen. Ja. Maar doe je dat niet, krijg je de deksel op je neus. En mogelijk dat je dan ook je certificaat, waar we het er net over hadden, ook kwijt gaat raken. Ja. Dan kan je gewoon je business stoppen. Ja. Nou, tip. Ga alvast in gesprek met je klant hierover. Ja, ja. Stel deze vragen niet, dan hebben we allebei geen probleem. Precies. Dit gaat naar verwachting zomaar volgend jaar spelen. Ja, dit gaat al heel snel spelen. Ik noemde hem niet in het rijtje, omdat hij al lang niet meer bij de Tweede Kamer ligt, maar bij de Eerste Kamer, maar een hele goede aanvulling daaraan. Ja, oké. Okay. Ja. Zullen we dan even, wil je nog iets kwijt over Prinsjesdag? Want, dit was het wel met Prinsjesdag. Ook een minister van Gennep die ook wel in haar stukken en persuitingen aangeeft van we gaan door. Ja. Dat is ook waar drijfveer om toch zaken voor te bereiden. Nogmaals, zodat er bij de formatie ook wel dingen klaar liggen. Ja. En dat geeft dan wel wat tempo en dat is al langzamerhand misschien ook wel fijn. Ja, zeker met die wet DBA-discussie, dat we eindelijk een beetje weten waar we aan toe zijn. Ja, dus eigenlijk was die afhamersessie van die controversiële onderwerpen met Kuzu, die trouwens heel leuk, lekker rap deed, dat luisterde goed weg. Ja. Die was misschien nog wel belangrijker voor sociale zaken dan eigenlijk Prinsjesdag. Zeker, daar is gezegd over het proces. Ja. Oké, okay. Ja. Dan zullen we dan eventjes doorschakelen naar de aanstaande verkiezingen. Ja, volgens mij hebben we alles al binnen, alle programma's, of zitten we nog te wachten? Nee, er zijn er nog twee niet onbelangrijke die er nog niet zijn. Dat is D66, die komen het eind van deze week. En Pieter Omtzigt, die heeft wat langer de tijd nodig. Ja. Die komt waarschijnlijk pas eind oktober.
met een programma. Die heeft ook geen vereniging, dus ik denk ook niet dat hij een congres gaat organiseren waar alles goedgekeurd moet worden. Maar ja, dat is natuurlijk wel een belangrijke. Maar voor de rest, bijna allemaal zijn ze er. En de meeste staan al ook op Zipconomy. De anderen komen in deze dagen. En dan kijken wij naar wat er staat er over arbeidsmarkt en ZZP in alle verkiezingsprogramma's. Ja. Ja. En met wat er tot nu toe binnen is, wat haal jij daaruit? Nou, het is wel opvallend dat we staan voor grote maatschappelijke vraagstukken die met de woningmarkt te maken hebben, die met klimaat te maken hebben, die met stikstof te maken hebben, energietransitie. Zorg niet te vergeten, want dan gaat het echt de verkeerde kant op als je het hebt. Qua personeel. Het gaat allemaal over grote plannen die uitgevoerd moeten worden door mensen. Ja. We hebben handen nodig om al die plannen te doen. En toch, en dat is arbeidsmarkt, en toch dat perspectief van we moeten naar een moderne arbeidsmarkt toe, veel mensen aan het werk om al die plannen te doen, dat we keuzes maken erin. Wat doen we nou wel, wat doen we niet? Nou, het staat, als het er al in staat, dan staat het ergens in diep in de partijprogramma's. Ja. Het gaat over wonen, het gaat over bestaanszekerheid, het gaat over migratie. Nou, logisch in de verkiezingsprogramma. Maar arbeidsmarkt is wel een ondergeschoven kindje aan het worden. Ja, ja, dus is niet dat straks aan de onderhandelingstafel voor een kabinet dat het stuk loopt op arbeidsmarktbeleid. Nee, dat is niet voor de hand. Nee, dat is niet voor de hand. En dat is dan soms ook lastig, omdat dingen die onze achterban misschien graag wil, duidelijke wet DBA met de nodige ruimte voor zelfstandige ondernemers, dat dan ook wel een onderhandelingspunt is wat een VVD bijvoorbeeld toch weer makkelijk weggeeft. Die kunnen dat goed verkopen aan de ondernemers, van we hebben iets binnengehaald hier. Ja, of, maar ook omgedraaid, als het niet belangrijk is, dan is dat ook wel makkelijk weer wisselgeld. Ja, je wil liever scoren op migratie. Nou ja, dan. Bijvoorbeeld. Ja, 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 ja. Oké. Okay. Ja. Maar misschien toch even wat staat er nou in die verkiezingsprogramma's? We zullen ze niet allemaal doornemen. We gaan er in een andere podcast ook uitgebreid nog wel wat op terug. Maar goed, je ziet wel de kleurverschillen al. Mm-hmm. Toch maar weer eventjes die wet DBA. Partij van de Arbeid, GroenLinks combinatie. Maar dat gaat ook wel voor de SP. Die maken daar vrij radicale keuzes in. Alle inhuur, op kernfuncties, gewoon verbieden voor zelfstandigen. Mm-hmm. Dat is eigenlijk ook wat commissie Borslap zegt. Die zegt pieken ziek. Heb je tijdelijk mensen nodig, uitval, dat doe je maar via een uitzendbureau. Mm-hmm. En alleen bij unieke functies die niet in jouw organisatie horen. Dus ik huur een IT'er in voor dit bedrijf tijdelijk, dan mag dat. Maar alle kernfuncties, dat betekent iedereen in een witte jas in de zorg. Alle journalisten bij redacties, al dat soort. Maar ook IT'ers bij een ING, want daar is het gewoon een kernfunctie. Mag allemaal niet meer via ZZP. Nou, dat wil links. Rechts, VVD zegt, geef ze nou aparte status, wettelijk vastgelegd, dan ben je ondernemer, zeuren we nergens meer over. En CDA staat een beetje in het midden. Die volgen eigenlijk ook in een verkiezingsprogramma puur de minister wat met de plannen. Nou, dan krijg je die ABC-wet een balans van beide. Ja. En dat kernfuncties verhaal, is dat nou iets wat een goed idee is? Want het is eigenlijk, we hebben net gehad over dat scoresysteem van wat is een zelfstandige. Dus als je die lijn doortrekt met wat jij net zegt over die programma's, dan wordt de drempel misschien steeds hoger gelegd, hè, met die aankomende scores kennelijk. Is dan zeg maar, als ZZP'er, stel je bent IT'er bij de ING, dat is wel een leuke, want dan verdien je goed. Ja. Is het echt ZZP? Daar kan je inderdaad je vraagtekens bij zetten. Als jij 40 uur per week, meerdere jaren bij de ING, op de IT security afdeling zit. Dus stel dat ik dan toch in dienst moet. Heeft dat dan niet gewoon ook impact op mijn beloning daar in dienst? Waardoor het toch een hele mooie business case is om meer in dienst te gaan. Verwacht je zo'n effect? Nou, gedachten wat doortrekken? Ja, ING is natuurlijk wat dat betreft een prima voorbeeld. En dat gaat eigenlijk voor veel van de grotere corporates. Die hebben dit proces al lang gedaan. Ja, oké. Okay. In de jarenlange inhuur op kernfuncties is eigenlijk met de komst van de wet DBA al afgelopen bij dat soort organisaties. Dus die hebben al protocollen intern, jaar, misschien nog een keer verlengen en dan is het gewoon einde oefening. Ja. En er zal best wel organisaties zijn die dat wat minder strak hebben, maar een groot corporate heeft dit al lang ingeregeld. Ja. De vraag is het goed of niet? Ja, het is ook wel een politieke maatschappelijk
een vraagstuk. Ja, ik heb daar niet zozeer een mening over. Ik vind Partij van de Arbeid standpunt is wel heel helder. Want ik denk dat kernfuncties inbedding nog makkelijker te definiëren is dan zo'n ABC-wet wat je met allerlei dingen gaat. Ja, het is wel duidelijk. Ja. Ja, het betekent wel voor 250.000 zelfstandigen. Ja, maar ik vraag me dus af of het nou duidelijk is, zo'n kernfunctie. Ja, zoals Borsap hem heeft ingevuld, want daar komt het hele idee vandaan. En hoe de Partij van de Arbeid het richt, is doet iemand anders hetzelfde werk in loondienst? Bij dit bedrijf of bij vergelijkbare bedrijven kan het niet. Ja. Dus ja, dan is iemand die een logo maakt apart eventjes. Of je huurt even iemand in voor een... Ja. Iets, maar ja. Maar dat zijn dus precies die dingen, want zeg maar dit soort kleine marketing dingetjes, dat zou je kunnen uitbesteden. Maar iedere organisatie heeft een website, dus die zou je kunnen zeggen, ja, dat is ook kern. En IT, ja, welke organisatie heeft geen IT? Dus Nou ja, ik denk dat het kan. Natuurlijk blijft het altijd een grijs gebied, maar dit gaat wel een enorme impact hebben. En wat dan interessant is, is de mogelijke systeemclash die er dan gaat komen. Ja. Zo noem ik het maar. En ik denk dat je dit niet moet onderschatten. En de politiek die het ook niet moet onderschatten. Als jij tegen 20, 30.000 ZZP's in de zorg gaat zeggen. En het wordt al gezegd en het gaat gezegd worden. Want zorg is een aparte sector. We doen uitvoerende functies niet meer als ZZP. Mm-hmm. Dan is de kans aanzienlijk dat een flink deel van die zorgmedewerkers zegt... Nou, loondienst, dat nooit meer in de zorg. Ik ga naar een andere sector. Ja. IT, nou ja. Dat zou echt een nachtmerrie zijn. Echt waar, dat zou voor de zorg een nachtmerrie zijn. Ik merk het al in de bouw bijvoorbeeld, dat sommige aannemers wat dichter bij de wet zitten dan anderen. Nou, die zeggen dan, nou, toedeledokie, dan ga ik wel ergens anders heen. Mensen die een busje pakken en in België gaan werken. Wie knippert het eerste met zijn ogen met IT'ers, de Belastingdienst of ING? Ja. Ja, als er één streng wordt, dan zeggen ze, nou ja, dan ga ik toch naar een ander. Dat is wel een mogelijke systeemclash die er zit als je streng bent in een arbeidsmarkt die krap is, waar zelfstandigen de keuze hebben, meer macht hebben nu met de voeten dan 5 jaar geleden met de wet DBA. Mm-hmm. Dat ze gewoon zeggen, nou ja, dan vind ik wel een ander. Ja, dus voor die zorgsector, het zou wel echt mooi zijn als zeg maar, dan het ministerie van Volksgezondheid ook even meedenkt over verbetering van beloning voor die zorgmedewerkers, zodat het weer... Ja, want dat is het eigenlijke probleem, de arbeidsvoorwaarden in de zorg. Ja, het is de arbeidsvoorwaarden, maar het is denk ik ook de mate van administratieve lasten die zorgmedewerkers hebben. Ja. Kan ik, want dat is natuurlijk uiteindelijk wel, waarom willen mensen nou zelfstandiger worden? We komen binnenkort met een rapport uit wat we geschreven hebben, ook op basis van verschillende onderzoeken. Startmotief is minder dan 5 jaar geleden, ik wil ondernemer worden. Ja. Nee, waarom word ik? Ik wil zelfstandig, ik wil flexibiliteit hebben op hoe ik werk en waar ik werk. Ja. Dat is de belangrijkste motief van mensen om voor zichzelf te beginnen. Een werkgever die dat weet op te lossen, heeft veel grotere kansen dat mensen niet weg bij ze gaan en zelfstandiger worden en dat je weer aantrekkelijk wordt. Ja, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Ik zie ook wel in de zorg dat gebeurt. Want dat is ook wel wat je in de verkiezingsprogramma's ziet, wat degelijk veel sectorale kijkt erop. Vooral op de zorg. Niet meer inhuren in de zorg, misschien niet meer in het publieke domein, zegt ook een BBB. Bijvoorbeeld afbouw van inhuur in het publieke domein. Ook omdat het om publiek geld gaat. Nou wil ik niet zeggen dat ZZP per definitie duurder is. Maar goed, daar zie je wel een verschil. Ik denk dat zorg een groot voorbeeld is. Stond in de begroting van het ministerie van Volksgezondheid, kom ik nog even nagelezen, geen additionele plannen. Want de regie daar ligt momenteel gewoon in de sector zelf. Er is al een integraal zorgakkoord afgesloten. Daar staat het ook al in. We gaan externe inhuur terugdringen. Strengere regels, maar ook meer letten op goed werkgeverschap. Dat we mensen de tent niet uitjagen. Ja. Oké. Okay. We begonnen deze discussie redenerend vanaf de linkerkant. Valt ook nog iets te zeggen vanuit de rechterkant gekeken? De rechtse verkiezingsprogramma's? Ja, nou, wat ik net al zei, dat de VVD bijvoorbeeld, maar ook JA21 was in het conceptregeerakkoord de ZZP helemaal vergeten. Maar ze kwamen van de week met de definitieve en daar stonden ze dan toch wel weer in. Nou, die gaan wat meer uit van
Oké, mensen moeten zelf een keuze kunnen maken. Mm-hmm. En maak nou gewoon heldere criteria, ondernemer. En dan dat doen we daar voor de rest niet zo heel erg ingewikkeld over. Je ziet een mix, en dat is toch ook wel interessant, een mix geluid als je het hebt over arbeidsmarktmigratie. Mm-hmm. En dat is dat, nou, we weten nog wel dat het kabinet gevallen is en die zijn op migratie gevallen. Maar dat is wel breed migratie. Want het altijd wel goed te noemen dat 80% van de migranten die in Nederland werken en komen werken zijn arbeidsmigranten. Ja. Geen vluchtelingen uit Afrika, maar arbeidsmigranten. Ja. En als je het hebt over druk op publieke voorzieningen, onderwijs en dergelijke, komt dat ook daardoor. Ja. Dus er stond in dat niet uitgevoerde akkoord ook al best veel over arbeidsmarktmigratie. En het valt me wel op dat arbeidsmarkt breed heeft niet zoveel aandacht. Migratie wel, maar dan is het voorspelbaar wat iedereen vindt. Arbeidsmarktmigratie zie je wel een aantal partijen daar ook wel weer hele stevige keuzes in maken. Okay. En dat heeft dan niks meer met links of rechts te maken. Want dan zie je een PVV die zegt, de werkverstellingsvergunning, wat we nu al hebben voor mensen buiten de EU, die doen we voor iedereen. Okay. Maar dat roept de SP ook. Ja. Bijvoorbeeld. Ja. En je ziet de BBB bijvoorbeeld ook best fel over migratie. Ja. Maar die horen we dan niks meer over arbeidsmigratie zitten. Niet zo heel gek, want er worden veel arbeidsmigranten in de agrarische sector gebruikt. Ja, Ja, want voor die arbeidsmigranten zijn alleen maar economische redenen om het wel of niet te doen. Met vluchtelingen is het meer een moreel beroep wat er op je gedaan wordt als maatschappij. ChristenUnie zie je daar dan ook behoorlijk stevig op arbeidsmigratie. Maar die zeggen, nou, als we nou de arbeidsmigranten wat minder doen, dan hebben we meer ruimte om vluchtelingen op te nemen. Ja, het is kiezen of delen met al die mensen. Ja, ja, nou ja, dat is simpel. Dat is natuurlijk ook waar het kabinet uiteindelijk op gevallen is. Want dat was de keuze die de ChristenUnie maakte. Maar beperking arbeidsmigranten, dat vind ik nog wel een interessant onderwerp. Wat doen we dan met sectoren waarvan we gewoon weten, met mensen die in Nederland geboren zijn, kan dat niet meer. Niemand wil het. En heeft nog iemand gezegd over de migratie voor opleidingen? Ik ben even het woord daarvoor kwijt, maar dat is natuurlijk ook een hele sloot van... Dan heb je kennismigranten. Ja. Zijn dat daar, heb je ook de expatregelingen, fiscale voordelen. Dat zie je bij een aantal programma's wel zeggen, nou, dat gaan we flink minder doen. Ja. Ook weer bij de PVV bijvoorbeeld, maar ook het... Die zetten dat ook wel stevig in op bijvoorbeeld alle studenten die hierheen komen om hier een opleiding te doen. Ja. Daar is niet iedereen even happy mee. Okay. Wat wel interessant is, dat dit vraagstuk van migranten zie je dus wel wat breder worden getrokken. Ik denk met name die arbeidsmigranten, dat als er nou nog een ingewikkeld onderwerp op de formatietafel ligt, die gaat hier wel hierover ook. Ja. Ja. Okay. Ja, want één oplossing is natuurlijk ook wel gewoon gaan snijden in sectoren. Ja. Sectoren waar we geen personeel meer voor kunnen vinden, alleen maar met arbeidsmigranten tegen hele goedkope voorwaarden. Hier hebben we ook nog eens een keertje het minimumloon omhoog. Ja, dat gaat pijn doen ergens. Ja, misschien dat beleid per sector voor die ZZP'ers, dat misschien voor arbeidsmigratie ook helemaal geen gek idee is. Hè? Als je op een gegeven moment kijkt naar welke sector. ASML is altijd zo'n sprekend voorbeeld van arbeidsmigratie. Belangrijk voor het competitieve gehalte van Nederland, dat ASML goed blijft lopen, hoogopgeleide natuurkundigen, noem maar op. Ja, die willen we wel. Ja. Maar misschien een bepaalde sector wil je het dan weer verminderen. Okay. Knelt allemaal wel met EU-regels. Wij kunnen niet zomaar tegen Roemenen zeggen, jij mag hier niet werken zonder vergunning. Ja. Dan moeten we echt ook naar Brussel toe. Dan heb je dat ook nog. Dat heb je vaak met verkiezingsprogramma's die... Ja. Beloven soms mooiere dingen dan dat je in de werkelijkheid kan waarmaken natuurlijk. Oké, mooi. Zijn we er door? Heb je nog iets? Ja, nou ja, arbeidsongeschiktheidsverzekering misschien nog heel even kort. Ja. Want zeker de zelfstandigen die luisteren, die zullen daar nog wel nieuwsgierig naar zijn. Okay. Ook daarmee is er een lijn ingezet. Zoals met inurenlijn is ingezet. Flex duurder, lastige ZZP-inuur is er met arbeidsongeschiktheid. Verzekering ook wel, die gaat er gewoon komen. Ja. Links of rechts Willem, of gaat het in ieder geval niet tegenhouden. Grote vraagstuk is nog de opt-out of geen opt-out. Ja. Oftewel, hij komt er en de vraag is alleen, is die verplicht voor iedereen om eraan mee te doen? Of komt er een ontsnappingsclausule dat als je al wat hebt qua verzekering,
of je hebt een privaat iets geregeld wat beter is dan wat de basis is, dat je er niet aan mee kan doen. Ja. Dat is de nuance die er is, maar die arbeidsongeschiktheidsverzekering voor zelfstandigen, die gaat er vast en zeker komen. Oké, duidelijk. En volgens mij zijn we dan door onze topics heen en ook door onze tijd. Mooi. Dus met jouw toestemming wil ik gaan afronden. Tuurlijk. Sugerjan, dankjewel voor het bekijken van de programma's en het volgen van Prinsjesdag. Nou, als je meer wil weten over het nieuws wat we vandaag besproken hebben, kun je links naar de nieuwsartikelen vinden in de omschrijving van deze podcast. En verder vind je meer nieuws op Zipconomy.nl. Daar kun je ook abonneren op onze nieuwsbrief. Volg verder Zipconomy op LinkedIn om op de hoogte te blijven van het laatste nieuws. En vergeet je niet te abonneren op deze podcast bij Spotify of Apple Podcast. Nou, bedankt voor het luisteren. Ook bedankt voor het kijken deze eerste keer op LinkedIn Live. En graag tot de volgende keer.